Surinamers moeten vanaf 14 september hun Schengen-visumaanvraag indienen bij VFS Global. Dit maakt de Nederlandse ambassade bekend in een persbericht. VFS Global is een externe dienstverlener van de ambassade. Met deze stap zullen aanvragen in het vervolg efficiënter behandeld worden. De ambassade benadrukt dat het hierbij gaat om aanvragen voor Schengenvisa voor kort verblijf voor Nederland en overige Schengenlanden, behalve Frankrijk. Visumaanvragers kunnen nu van maandag tot en met zaterdag terecht bij VFS. Er moet eerst een online afspraak gemaakt worden om het visumaanvraagdossier in te dienen. Hierna zal VFS het dossier verder afhandelen. Nederland maakt reeds in 30 landen gebruik van de diensten van VFS Global. De prijzen voor een visum zijn onveranderd. Volwassenen betalen €60, kinderen vanaf 6 tot en met 11 jaar €35, terwijl kinderen van 0 tot en met 5 jaar niet betalen voor een visum. We nemen nu een korte break voor de reclame en zijn er straks weer met het buitenlands nieuws.